Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Ja, vastelavond vierend volk van Maastricht. Voorzien er weer, nieuwe podcast. Yes. Leuk ook al die luisteraars in de auto, onderweg terug van vakantie, na vakantie. Ik weet niet, je verhuren van alles. Leuk die wat naar ons toe kwamen met de carnaval. Zien we natuurlijk even samen friethof geweest. Ja. En ja, dat is echt ongekend hoeveel leuk ze even aanspreken. Echt leuk. Dus Echt als leuk. al langer luisters bedankt. En als Ja. ze pas nu bus, nou ja, welkom. Oh ja, leuk. We willen alleen maar groeten, hè. De Maastrichtse Terke. bubbel, ik dacht de ego. Bubbel. De ego, ja, dat ook, ja. Ik vond een grotere ruimte. Ik heb zelfs gehoord dat de DJ van Maastricht geteken is, stond gewoon op het friethof te draaien. Ja. hè? De DJ van het Maastrichtse Teken, dat besticht toch? Nee, veel waren even Ja. goed. Ik weet niet, DJ. Ik ken Ja. het, dat confetti met Witte genomen confetti, was. ja. Wat mocht dat, trouwens? Bij mij wel. Van de eigenaar? wij Nee. allemaal Niks goed. over gehuurd. Nee. Nee, tuurlijk Oh, mocht leuk. dat. Nee. Op het friethof zoals ze precies ook hoeveel gestaan hadden. Ja, Wat toch een beetje sneeuw was verachter. Ja, ik vond het leuk. het is een slakkenspoor. Maar leuk dat je geluisterd hebt. En ja, voor hem overleefd, de vastelavond. Jazeker. Ja, het is natuurlijk een heftige, dikke week. Maar ja, overleef. Zit het toch? Nee, oké. Ja. We waren niet echt letterlijk bedoeld. Hè. Nee, maar voor het- nee, snap ik. zonder ja. slag of stoot heb je geen fles op de kop gekregen. Nee, of ik heb niet met een SWAT-team gevochten. Nee. de vrouw is niet aan elkaar gehouden. Nee. Niks, Nee, gewoon, nee. dat is allemaal Nee. goed gegaan. Ja, ik heb eigenlijk ook gewoon nergens in gezien, de ganse carnaval niet. Nee, en niet? Nee. Die wel? Nee, eigenlijk nog niet. Ja, achteraf pas eigenlijk. Nee, ja, de filmpjes op social media trucken zien, ja, maar ik heb nergens het gezien van kloppartijen of nee. Ook dat mag gezag worden, toch? Alleen even de vrijdag voor carnaval. Ja, dat was ik met een groepje en dan voordig wat er gebeurt. Dat we gaan en ik jongen, je moet zo wat dan nou weer, maar Ja. het is helemaal geen zin. Maar ja, goed. Vroeger was het ook, krijg ik dan weer van luid terug. Ja, maar vroeger was het ook al. Maar er wordt niks gefilmd natuurlijk. Nee. Nee, klopt. nee, maar god. Ik denk met die massa's wat het in Maastricht rondlopen. En dan worden dan 2 akkefietjes, voor die wordt zelfs hetzelfde akkefietje. Moet 2 filmpjes los van zien gemaakt. En los daarvan. Dan vult het er Ja. nog even allemaal reuze met. Ja, wat Weinig. allemaal bij Maar ons. steken, flessen dingen, vol in elkaar mappen. Ja. Als er nu gewoon 2 gasten met de voes even elkaar op de jukbeenderen houdt, dan is dat toch prima. Snap ze? Nee, ja, maar dat is Maar natuurlijk met dat ook... steken De en dagen shit. nou wel zoiets weet geweest is. Ja, hè. met z'n Dat niks- is ja. langzaam. Maar Nee, dan maar is dat dat toch is ook prima. Maar met dat glas en elkaar Nee, ongelukkig nee. houden Ja. met een fles en steken. Maar tot dat hij is met natuurlijk wel bloed meer in het speulen is alleen maar alcohol, denk ik, op dat Nee, moment. oké. En heel veel alcohol en haantjes En gedrag. druk, ik moet wel zeggen, wedstrijd kijken, dus ja, we zijn natuurlijk veel op het friethof geweest. Ja, moest ik ook gedraaid hebben. En mijn kinderen, hè, die al het ouder zien, die hebben zich toch ook echt goed geamuseerd. Maar de merks wel ook wie verder tussendoor liepen. Daar zien ons bij die toch even net Ja, die ja. showkes Ja, uit willen delen. ja, En dan denk ik van, lopen ze er als volwassen mens, Ja. lopen ze er tussendoor en denk ik van, hè, wat Ik ken gebeurt dat, er ja. nou? Weet je? Wie doet deze dat? Ja, en dan ben ik blij dat mijn kinderen al het groter zijn, weet je, die een beetje er bovenuit steken. Maar dan, ik zijn daar meisjes stond en ik denk, die moeten toch bang zijn, hè, jongen, Ja. tussen al die luien. Ja, het wordt ook druk, ja. Ja, Mijn maar dat god. komt door het Maar het goede goede weer. weer, hè. hè? Ja. Oh, wat ik denk was dat wel, qua heerlijk. weer is het nu is beter geweest als dit. Nee. Die maar hebben een schitterend, flinke hè. beurs in Clara gebracht. En klaar. Ik klaar gedaan. Die was blij, hè? In Clara Oh, ja. kosten Kan ik moeten even maken. zoals we dat altijd doen natuurlijk. We hebben een vraag en een dilemma. Best niet langs geweest met de beurs, Mies. Met 10 Met beurs. een beurs. Oh, met een beurs. Ja. Nee, ik ben niet bij Clara geweest dit jaar. Nee, Nee, oké. nee. En zoals altijd doen we natuurlijk een vraag of een dilemma. Ja. En Ik ben benieuwd. ja, de vraag, wat was die leukste / minst leuke ervaring deze carnaval? Mijn leukste ervaring. Nou ja, ik denk even... Het weer toch? Het weer wordt mega. Maar ik moet zeggen, we hebben sinds dit was het tweede seizoen of tweede jaar, zeg maar, dat we veel in de wagen hadden. En ik vond het echt top. Het Ja, is wel voorzien leuk, met 4 koppels. En dat is top. Maar op een gegeven moment zit ze ook met 50 of 60 lui. Ja, ja. We werd aan de Polonaise gelopen. We hadden nog een optreden bovenop de Je kaart. hebt het gezien, ja. Eh, Een badra van jou. badra van, Ja, eh, leuk. Van Meersen naar Maastricht. Want die kaart is gewoon Ja. op het friethof gebleven. Maar dat was echt Schitterend. oprecht top. Ja. Maar jongenheid, vastelavondsmuziek. En af en toe wakkelcontact even. Ja. Net even migratie Nou, ja. geven. Nee, Maar wat over het top. algemeen, Ja. weet je, dat, eigenlijk, ik heb er echt van genoten. En vooral het toesturen wie snel het eigenlijk is omgegaan. Mhm. Ja, het is natuurlijk maar meer 3 dagen. En wat ik ook echt vind, dan denk ik, soms krijg je zo'n besefmomentje. Mijn zoon is pas 2 jaar. En die momenten van echt even fit en zonder gezeur. En die worden steeds een beetje langer. Doe niet de ganse dag. Maar Ja. even, als het dan Ja, net ken dat het, joh. Ik heb net even dat uurtje hebt tot er zich goed voelt en uitgerust. En dan is het nog niet echt mooi.
tot ze hem daar zuus en met Ja, andere ja. kinderen. Ja, dat is wel echt Ja. top. Zeker. En de hoogste te schullen voor de regen en de kids toch gewoon lekker stolen en de bloed arm. bloed de arm, ja. Ja. Nee, dat is echt oprecht echt een goede En die gemisch. vasteland. Ja, ik heb wel sowieso alleen maar positieve dingen over de carnaval. Ja. We hebben natuurlijk super druk gehad met de chicken DJ's. Is het trouwens vastelavond of carnaval? Vastelavond. Ja, Ja, maar Maastricht, In carnaval in Maastricht Ja. is het nummer. Hè. Dus het kind allebei. Ja, vasteland in Maastrichtse cd's. Ja, maar ik heb gehoord dat de Carnaval. Maastrichten heel goed Ja. carnaval zeggen. Klopt. ja, ik denk dat het allebei En kind. de Limburgers. Alleen vastelavond. schreef carnaval schreef ze gewoon anders dan in Maastricht. Ja. Maar ik heb in ieder geval een hele goede carnaval gehad. Goede vastelavond. Super druk is met de chicken DJ's. Voor de eerste keer in 20 jaar zie ik een optreden op de draaidag zelf. Ik heb de dinsdag nog gedraaid op een Friedhof. Vond ik persoonlijk heel vet. Daar is wel wat kritiek op natuurlijk. Omdat het vanuit de ondernemers bij ik verdraai niet heel carnaval-minded is. Als nog dingen er daar goed doorheen gefietst heb. Maar niet carnaval mijnen, dan gewoon de lui die niet van carnaval te houden. Nee, zoveel maar dat is mogelijk. natuurlijk het stukje Vriethof van de Struis tot Luster. Daar is volgens mij voor 74% carnavalsmuziek. Een stukje Luster tot, wat is het, de Britten Nigesu? Nou, eigenlijk op de hoek bij Ja, tot op de Pinky hoek dan. bij want Pinky dat is dan. wel een geluid. Daar heb ik dan dinsdag voor gedraaid. En dat begint natuurlijk met 100% carnavalsmuziek. Maar dat zwakt naarmate de avond voordat steeds meer gaat af. Maar dat wie ik 15 jaar geleden, was ik 16. Toen hadden in de Bombeer precies hetzelfde. Ja, en bij Bouleveur natuurlijk, we hadden het ook al. Hè. Snap je, dus Vanaf dat is midden helemaal jaren- niet Dat is raar. in ieder geval veranderd, denk ik. Alleen, op dit moment is het natuurlijk wel een hele erge hype in Maastricht te vinden over techno-muziek. Ik denk, iedereen noemt het nu ook techno-muziek. Ja. Daar vallen we misschien sowieso van uit. En ik heb ook wel een discussie met iemand gehad online. Niet on publiek, maar wel met iemand online discussie over gehad. Wie was dat? Maar dus, Nee, dat maakt me Nee, niet maar uit. ik dat vind het wel goed, weet je, dat dat besproken wordt en dat ze... Ik zou dat zelf ook gewoon in persoon benaderen en Ja, zeggen, joh, hey, zeker, het is ja, zo goed zeker. dat ze dat seks... Nee, de had gaat online gezet en ik ben het er gewoon totaal niet mee eens. Naar de hand ging het dus over, ik wou om 11 uur klaar met draaien op Friedhof. Daarna natuurlijk het verhaal wat na 11 uur dat gebeurd is. Maar dus ik spreek met degene daarover. En het inderdaad zit dan, ik ga pas na 11 uur op de Friedhof. Maar ik wil wel, en dat gaan ze Als verhaal... de DJ. Als de DJ van dat stuk wordt dan niet bij een biscuitje de naam gekregen. Nee. Maar iedereen wist dat het over mij ging. Micha had ze bijna zo neven het Mooswief gehangen. Ja. Nee, maar het ging dus niet over mich naar de hand. En dan denk ik, ja vriend, dan moest er altijd wel proberen de bronnen groot te hebben voordat ze iemand Maar er zou op de kop ook zetten. minder snel iemand schrijven, goh, maar ja, hij wordt echt top op het Ja. friet of Ja, dit. maar Dat dat is gaat alleen niets maar gebeuren. en goed ergens gaat Ja, ja, op. precies. En dan beginnen al die lui die toes voor de geraniums zitten, En die waarschijnlijk beginnen is gaat te zeggen. 90% wat erop reageert nog niet de star geweest. Nee, dat zeg ik toch. Ja, Meestal die lui dus, die of toes zitten of... Kijk, en ik ben ook voorstander, hè. Kijk, voor mij is de rijden dat ik niet draai met carnaval, omdat ik daarvoor al heel veel gedraaid heb en qua draaien gewoon een beetje klaar ben met die muziek. Ja. En ik gewoon zelf wil vieren. Maar ik kan me ook indenken, als ik daar bovenop zou staan, of dat nu bij de Struis bovenop is, of bij Bestiegstoons, bij Luster, dat is steeds voor de lui daar. Weet je. Ja, ja. Daar stond weer voor. Ja. Hè? Mhm. En die lui moeten zich amuseren. En als ik dan voor me kijk, en ik zie die lui een dag gewoon op Tsunami of Explode, maar ook op Griekse Elven Nacht, en ja. Griekse Nacht, Ja. en noem ze maar op. Nee, zeker. Daar stond weer voor. Mhm. hè. Maar dan moesten een goede dingen vinden. En een goede mix Maar het vinden. is En ook voor de lui draaien, maar in de achterkop wel de traditie in ere houden. Tuurlijk, muziek. inderdaad, En dan tuurlijk. is het Alleen tekort. denk ik, weet deze nu goed te met. Heel veel lui zeggen, vind ik ook natuurlijk een waardeloos argument. Op Tomorrowland draaien ze geen carnavalsmuziek. Nou, die lui zien er nu op Oh, Tomorrowland Tomorrowland geweest. Brazilië. Want Tomorrowland heeft gewoon een stage van de Moesbar. Ja. En dan wordt gewoon, Flamoesbar. daar wordt gewoon volop carnavalsmuziek gedraaid. Dus Nee, maar dat is nee, ook maar zo. dat is Maar allemaal daarom- zo Kijk, weet je, en het is, weet je, ik ben nog echt, ik hou echt van Ik carnaval. ook, En ik hou ik ben echt carnaval die minded, ouderwetse T-Ment en nummers allemaal Ja. op. Vind ik echt geniaal. Toes op LP dreigt die, ja, speuren tot het kraak. Maar dat moest inderdaad een beetje met gewoon. Kijk, en mijn kinderen stonden nog bij Luster en daar in die menigte. En denk ik, die zijn allemaal verkleed, ze amuseren zich allemaal. maar dat was zo'n goede vibe daar. Precies, weet je. En Tuurlijk. dat moest ze ook. En volgens mij heet zelfs de stadsprins, Carlo, die nam zelfs nog van, weet je. We moeten niet alleen maar zeggen tegen de jeugd wat allemaal niet mag en wat allemaal niet kan. Laten we het allemaal een beetje omarmen. Maar dan gewoon ze vanzelf wel die vastelavondsmuziek Ja, maar dat is waarderen het. Zit je en niet het in feest de, waarderen. zeg maar, de loop der jaren het allemaal gaat meer gaan waarderen?
tuurlijk. de tradities en wat Ja, er bij gebloeid. ja, maar dat komt met is de toch- jaren, Ja, precies. tuurlijk. Alleen Maar met ook, de ook niet 14 tot s'nachts door. Weet ze, vroeger gingen we ook naar de feest. En dan Ja. was Michel moest dan nog draaien. En dan gingen we naar de feest binnen. En dan dacht ze altijd tot ze tot 4 uur door moest. Toen was echt de dag erna smeurig is. Was eigenlijk veel leuker Ja. om dan de stad in te gaan. Zeker. Want dan had ze inderdaad... Maar dat beseft ze nu pas. Ja, ja. Zeker. Ja, maar dat is toch ook prima? Nee, maar ik snap echt wel het punt wat de lui zeggen. En ik ben het er ook volledig maar goed en is met eens. Maar als die vroeger bij Boulevard stond, draaiden ze ook Def Rhymes met schudden. Ja. En dat draaiden ze ook Two Man Saw met de Disco Samba medley. En I Save the Day, weet ik wat allemaal. Of DJ Jean met de Launch. Wat misschien wel de goedste van ze allemaal. En wie ik daar als jong manneke rondrende. Ja. Maar Dus dan draaiden ze ook slavenkoor en Zeker. weet ze van alles. Ja, en dat dat heb is je dat door. heb weet ik ze, nu dus de- ook gewoon gedaan. Hè. En altijd Dessel, weet ze, alleen Ja. de muziek verandert ook. Hè? De uptempo nummers van de Chicken van Erwin, Nachtvlinders. Nummers allemaal maar op, weet ze. Daar zitten traditionele nummers bij. Daar zitten uptempo nummers bij die gecoverd weer van alles. Ja. Ze Of Of wat ik traditionele ook- wat wat ik- remix Wat weer. ik wel heel erg grappig vind natuurlijk. Wie Vera Chic en DJ's 20 jaar geleden begosten. Iedereen achterkomen. Die maken de carnaval kapot met hun muziek. Is echt een van de eerste reacties geweest dat verkragen. Ooit Maastricht. En dat is en gebleken nu- ook. en hè. nu- ja, Nee, dat is het is ook helemaal zeker, de kut. Maar nu is het dus, als ze dus naar de kut show chicken komen. DJ's. En dan zeggen ze, draai eens het oude carnavalsmuziek. En dan vraag ik, ja, welke dan? Ja, doe maar het van u van vroeger. Ja. En denk je, wie dit dan verandert? Ja. De muziekstroming en wat nu is volgens mij bijna alles wat een hit wordt. Is wel Ah, een optempo nummer. Oh, zoek Nou, dus zo. van Hey, oude hier hebben we dames. ook wel een hitje te pakken, niet? Ja? Met, hoe heet dat, Pels? Pels, Maar ja, met de nachtvlinders. Ja. Ja, leuk nummer geweest. Ja, Ja, ik wou je zeker zeggen. weten. Ja. Dat is nog Ja. steeds een leuk nummer. Nee, maar met de carnaval gooit je dan. Ja, Ja, ook qua hoeveel streams. goede streams? Volgens mij bijna 50.000 op een maand. Ja. Nou, dat is wel goed. Ja, een x-bedrag, ja. Eerlijk. Ja, voor de nachtvlinders. Hè. Dat is toch 37,50. Maar Oh, dat is toch nachtvlinders- twee tientjes zo. Nachtvlinders first Chicken of wat Chicken Ja, het idee was van mij en de uitvoering is van hun. Ah, Zo is het gegaan, ja. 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 dat ben ik, Oeh, ja. dus het idee van die en die zien er met vandaag. Ah, nee, helemaal niet. Ze loren altijd, ja, dus. Ja, ja, Hallo. jongens, vooral lieve loeren. Even nog een stelling of Ja, wat heb zet ik, op ja. het keertje. Ik De redactie was zijn best gedaan, Ik vind hè? het dilemma zelf een beetje... Weet je gemaakt. Weet je Ja, hem nu al de kunnen redactie. lezen? Nu is dat of tijdens de carnaval 3 keer per dag een burger moeten eten van de Merit of de Vriethof. Ah, ja. Of 3 keer per dag bij een journaal was eten. Ja, dan gewoon echt liever met mijn journaal. Ja, tuurlijk. Ja, zeker. Ja. Helemaal even een tweet. Ik wil even van een de zak, twijfel. Hamburger. Burger. Nee, ik wil even praktisch in denken. hamburgers. Mijn de soepap was zit er in de calorieën Spanje in en ik denken? denk, ja, ik Ah. moet toch gaan eten. Maar nee, natuurlijk gezellig, lekker met z'n allen. Zeker. En ik vond trouwens, ik was even bij zo'n kraam geweest. Ik vond de prijs ook helemaal prima. Ja? Frietje, burgertje, €13. Oké. Vind je dat Ja, duur? maar ik heb dat ding even Ja. gelezen. Ja, Ik heb dat- wat dingen even gelezen. Nee, maar ja. vooral... Dat Oh, is dubbel ook betalen. twee keer Ja. betalen. Maar dan denk ik, wie dom kent ze dan zien? Ja, Ik zeker. kan- Of- Of het is gewoon een foutje, of... Nou, kijk, wat wel is, en dat is echt goed eigen ervaring. Kijk, ik heb daar niks gegeten. Hè. Nee. Ik had gewoon mijn eigen Slaaien. dingen. Ja, met mijn Avocado. proteïne Als een kipfilet bezig. Ja. Als kip. Nee, maar tot ik voor mijn les een frietje pakte. En dat was €4. En dan voor de size betaalde ze €1. En mayonaise wat dan ook. Dus het was €6. Ik geef een tientje. En ik kreeg ik gaf €20 en ik kreeg €2 terug of zo. Oké. Ik zeg, hè? Ja. Oh, sorry, heb ik me vergist. Oh. Weet je wel? Ja. Dat is wel irritant. Ja, Dus dat dat is ding kut. dat Ja. je zaad zien en dat ze Ja. allemaal kunt fixen. Ja, maar ja. Nee, maar ik Voor bedoel, alle maar het is qua ballen prijzen. Dan denk ik heel veel lui ook klagen. Maar als dat de McDonald's gaat, dan heb je misschien nog wel te drinken erbij voor €15. Maar 13, dan dacht je nog van, ja, is eigenlijk prima toch gewoon. Ja, weet je, kijk, dat klagen, ik hou daar gewoon niet zo. Dan denk ik van, als ze gaan klagen, dan moet ze daar gewoon niks holen. Want dat wet ze, Ja. dat de wet ze. Maar dat is ook wel de trend van tegenwoordig. Ja, ja. Overal moet even geklaagd worden. Ja, Dus mooi, jong. ja, niet zo klagen. Ja. Ja, ja. Nee, dat maar wordt ja, ook leuk, man. soms Ja. jeuk het dan om eens op te reageren. Ja, dat heb ik Nee. op mijn vinger branden Wat wil dan. ik doen, Echt. ja. En Weet je wat voor dan wat ben te ik eigenlijk doen? is het al getypt. En dan gewoon Ja. ja. Nee, toch niet. Ja, toch niet. Even moeten gewoon Waarom met Prins het Kriem Maastrichtse maken, teken want dan moeten willen we- reageren. met het Maastrichtse teken moeten we gewoon antwoorden. En dan gewoon overal heel En bij dan de kan hand ze zo'n kunnen hutje zetten en dan zetten ze twee initialen. Ze doen ze altijd dat die grote bedrijven. Zo altijd lui die reageren Ja. in naam van... Ja, dan kun je de redactie erbij pakken. Ja, dan kunnen we... En dan groetjes MM. Ja, bijvoorbeeld. Ja, dan Michel besticht- allemaal. Of maar Nee, Michel Moeland. Ja, ja. Michel Moe. Ja, jongens, Heerlijk. carnaval, heerlijk. Ja, ik heb daarvan genoten dit jaar. En natuurlijk ook door het weer. We hebben echt superleuke optredens gehad. We zien zelfs een keer door de organisatie met een limousine opgehaald. Ja, we hebben echt gewoon... Oh, dan wordt de limousine uitgeleverd de ganse dag. Voor alleen aan dat Hij is optreden. komen holen in Maastricht. Hij is naar Brunsum gebracht. En van Brunsum heeft hij ook weer naar Geleen gebracht.
Dan moest je een gelin zien. We moesten, ja. Nee, Ja, ik kom uitgeleen. Zeg. hey, maar Groenweer zit je heel normaal gebleven. Nee, maar dat was gewoon een gast vanuit de organisatie. Vond het chic dat weer tegen optreden met carnaval voor de eerste keer. Oh, leuk. Dus had die dat voor ons geregeld. Maar jongens, ik teken zit er wel weer op. Echt goed. Echt goed. Nee, jong. Echt goed. Ja, dan moeten we maar goed kijken naar de nieuwe wasselavond. Dus wet wel voor zeggen, vastelavond samen. Alaaf. Alaaf.